Ja, in 2010 heeft Ad, of wij samen eigenlijk, de oude klompenfabriek van Leo en Marietje van Aarle gekocht. Die hebben we afgebroken en er een nieuwe bedrijfshal in de plaats mogen zetten. Er is Ad samen met Addy bouwmaterialen gaan verkopen. En ja, dat ging eigenlijk heel goed samen. Ze konden goed samenwerken en tot het moment dat Ad ziek geworden is. En ja, dat we wel inzagen dat het ja, misschien beter was om te stoppen. Omdat het alleen ook niet te doen was. En ze hadden in het ziekenhuis ook gezegd dat hij nooit meer de oude zou worden. Dus het was ook niet de vooruitzichten om het even tijdelijk met ander personeel te doen en dat dan weer terug zou komen op het oude niveau. Addy had eigenlijk van het begin af aan ja, wel voor de bouwmaterialen zich geïnteresseerd. Hij is een keiharde werker geweest en nog, maar dan niet meer thuis. En ik denk dat het voor hem ook heel zwaar is geweest om die beslissing te moeten nemen om... ja, het is toch eigenlijk een droom van hem geweest om het uiteindelijk van zijn vader over te nemen. En ja, die droom heeft hij ook op moeten geven. Ja, hij werd eigenlijk van de een op de andere dag werd hij ziek. Dat was in april 2019. Toen heb ik op zondag nog een marathon in Rotterdam gelopen. En toen is hij de hele dag geweest kijken met de trein heen, de trein terug. Was een hele dag aangemoedigd. Was er niks aan te zien. Heeft hij maandags gewerkt en dinsdag bleef hij ziek thuis. Ad was nooit ziek, mankeerde nooit niks. Ja, soms last van zijn rug, maar verder nooit niks. Nooit, ik denk niet dat hij in zijn leven een doosje paracetamol op heeft. En ja, dan is het van de ene dag ik voel me niet zo lekker en de volgende dag ik denk dat ik naar bed ga. En van de volgende dag bel de dokter maar, want die gaat niet goed. En tot op woensdagavond de ziekenwagen hier met gillende sirenes voor de deur staat. En ik denk, hij heeft een hartaanval. Zo kwam het op mij over. En dan kunnen ze vervolgens in het ziekenhuis eerst niks vinden. En dan komen we de volgende dag in het ziekenhuis en dan... En daar kregen we toen te horen dat het acute leukemie is. En daar is hij toen meteen die maandag op gestart met chemobehandelingen. Met die 2 keer een kuur van 4 weken gehad en 2 keer 4 weken in isolatie gelegen. En toen is hij een paar weken tussenin thuis geweest in afwachting van een stamceltransplantatie. En uiteindelijk hebben ze via de stamcelbank een match gevonden van 100%. Dus toen hadden we eigenlijk wel weer hoop dat het goed zou komen. Een traject en daar heeft hij eigenlijk heel goed doorlopen tot de transplantatie van zijn bloedcellen. Daar heeft zijn lichaam eigenlijk die bloedcellen gaan afstoten. Ja, die zijn hem uiteindelijk fataal geworden. De lever werkte niet meer, de nieren deden het niet meer, de darmen lagen stil, hartritmestoornis en de lier. En uiteindelijk nog een longontsteking erbij. Ja, dan kan een boom van de vent zijn, maar dat redde niet. Binnen 5 maanden tijd eigenlijk van fit en gezond tot hij overleed, zeg maar. Ja. En dan moeten we verder.
zin in? Ja, zeker. Wat zijn de plannen? Pieterpad lopen. Over 3 dagen. Pieterpad lopen. Over 3 dagen in Maastricht staan, echt waar? Wauw, ja, zeker. Zo. Wij lopen wel eens van hier naar de stad, dat vinden we al een hardlopen zo. Maar. Ja. En de dag komt, of loop je gewoon achter elkaar? Nee, de eerste nacht loop ik wel door en dan de tweede nacht wil ik 2 of 3 uur slapen. Zo, en dan de derde nacht even kijken hoe lang ik nodig heb. Ik zou bijna vragen verder alles goed, maar ik doe het niet, want ik heb er respect voor. Dat, absoluut. Dankjewel. Maar je doet vaker... dit wordt wel mijn langste afstand. Ja. Ik loop wel vaak lange afstanden, maar dit wordt echt de langste die ik tot nu toe ga lopen. Ja. En wat voor tempo loop je dan? 8, 9 per uur de eerste dag en dan stopt het vanzelf het tempo. Ja. Daarna zal het meer stevig doorwandelen en af en toe nog een beetje hardlopen. Waar ga je vandaag naartoe? Ik loop gewoon heel de route af en dan heb ik onderweg een camper die voor mijn auto rijdt. Oh, zo ja. Dus daar als slaap ik jij dan zegt ben klaar, dan kan ik meteen instappen. Ja. Nou, top. Succes. Ja, dankjewel. Ook weer. Won't see God, he won't see God, but you'll swear he's in the morning when the sun comes out. Your God won't talk, your God won't talk, but he'll sing within your blood and he just won't stop. Het Pieterpad, 498 kilometer. Veel mensen hebben hem gewandeld. De meesten doen er 20 dagen over, of zelfs langer. Adi niet. Hij gaat hem in 1 keer doen. En dan niet wandelen, maar hardlopen. Het huidige record staat nu op 88 uur. En deze wil hij graag gaan proberen te verbreken. Uiteindelijk is het hem niet te doen om het record. Maar doet Adi het om geld op te halen voor het KWF. Zijn vader is in 2019 overleden en die wandelde zelf graag het Pieterpad. Het is hem uiteindelijk niet gelukt om het pad af te maken. Omdat Adi graag lange afstanden loopt, lijkt het hem wel een uitdaging om het hele pad in 1 keer te lopen. Succes!
Nou, Ad en ik en de kinderen, alle drie, ik wilde heel graag het Pieterpad lopen, wandelen. En Ad wilde hem liever fietsen. Dus uiteindelijk zijn wij in 2005 hebben we het Pieterpad gefietst met het hele gezin. En ik moest in 2016 voor onderzoek in Groningen in het ziekenhuis zijn. En toen zei ik van, als we dan toch in Groningen zijn, dan kunnen we wel daar een stukje gaan wandelen. En uiteindelijk is het Ad zo goed bevallen, het wandelen. Dus we hebben toen in die periode dat ik voor onderzoeken en voor uitslagen elke keer naar Groningen moest, hebben wij het bovenste stuk van het Pieterpad gelopen. En dat beviel zo goed dat we eigenlijk samen afgesproken hadden van elke vrije zondag die we hebben, gaan we een stuk Pieterpad wandelen. En dan reden we 's morgens op het gemakje met de auto richting het Pieterpad, wandelen een etappe en ging 's avonds weer terug. En ja, toen werd hij ziek, dus we hebben het niet af kunnen maken. En ja, wij hebben natuurlijk altijd gezegd, het is zo'n mooi pad, het is zo geweldig om te wandelen, het is zo leuk, moet het toch eens doen. En uiteindelijk heeft Adi bedacht van, ja, dat ga ik ook doen. Maar dan niet wandelen, maar hardlopen. En dan niet zomaar af en toe, maar in één keer. Toch ook al een marathon, hè? Eén van de 11. Dat zijn mensen die daar, mijn tenen en nagels, alles gingen stuk op 1 marathon. It's the coldest hand that run down this land where the ocean lands. It's the tallest sound, the damn smallest crowd, but their hearts break loud. Far from ever feeling lost with me, I'll push you back towards the land and sea. They're going down for love and love is free. Onze
fans die moeten ook allemaal op de hoogte gebracht worden. Hè. Dus allemaal social media en radio, televisie, media. Dus ik heb er druk mee, hè. Naast mijn baantje gewoon als chauffeur. Ik denk dat ik verder heel de dag maar op bed lig, maar ja, zo is het niet. Heb je al op bed gelegen? Ja, toch wel even net. Ja, een paar uur. Dat was toch wel serieus. Dat was wel nodig. Ja, 3 uurtjes. Ja, vannacht ik opgebleven dus. Anywhere you go, I'll see. You're never lost alone, the crowd with me. Hey! Hoe staat ervoor? Nou goed. Met een paar pannenkoekjes op. En dan vorm ik het. Wat voor blaadjes? Ja, één op mijn linker teen en één op mijn rechter teen. Maar Die is wel te handelen. ja, ik heb er geen last van. Dus Oh. misschien bij de volgende even drinken en dan een thee. Even nog even een dipje. Ja, Maar dat was maar een korte duur, hè? ja, even een half uurtje of zo, ja. En ik zat erna die 10 kilometer daarna, ik weet niet wat er gebeurde. En dan heb ik gas gegeten, ja. Met, cafeïne erin en het werkt wel. Respect, jongen. Ik heb gewoon weer 10 per uur gelopen of zo, ja. Ja, volgens mij wel 61 minuten, 10 Ja. kilometer weggestampt. Ja. Ja, op maandagavond komen de kinderen thuis eten en ja, dan wordt er gewoon gezegd van, oh ja, ik ga het Pieterpad lopen. Oh, leuk. Als vakantie, samen met Margaret. Oh nee, dat doe ik gewoon even in een weekendje. En dat doet hij in een weekendje. Maar wat dacht je toen? Ja, ik vond het wel heel mooi, omdat het een beetje Ad en mijn ding was. Want ja, wij hadden er heel veel, ja, wij vonden het heel fijn om te doen. En we hadden wel eens gezegd van hoe mooi die route is en ja, hoe wij ervan genoten. Dus ik vond het ook wel heel speciaal dat hij het nou ook mee gaat maken, hoe mooi dat het eigenlijk is. Alleen gaat het heel snel voor hem. Hij loopt denk ik heel snel mooie dingen voorbij. Waar wij heel erg van konden genieten. Gewoon ja, een vogeltje in de lucht of een beestje dat ergens kruipt of een koe die staat te grazen, daar konden wij van genieten. En hij wil meters maken. Ja, Nou, ik
vind het een hele onderneming die hij gaat doen. Ik vind het heel spannend. Ik ben er wel bijna zeker van dat hij het zal halen. Al moet hij op zijn knieën, dan gaat hij het nog halen, want zoveel wilskracht heeft hij wel. Ik heb wel een hele goede mindset, ja. Ik ben echt een doorzetter, ja. Als ik ergens voor aan begin, dan maak ik het ook af. Het maakt niet uit hoe lang ik ermee bezig ben of hoeveel er tegen je zit. Het moet dan gebeuren, dus dan ga ik ervoor, ja. Dus dan ga ik het ook halen. Al is het kruipend of bij wijze van spreken. Maar... En ik hoop dat het wel helemaal naar zijn wens zal gaan. Dat hij wel geen blessures krijgt of geen misstapjes, enkel verzwikken, noem maar iets zo van die dingetjes. Want ik zou het heel jammer vinden als hij daardoor het op moet geven. Want dit is toch wel zo'n grote uitdaging voor hem. Dat hij, als er geen mankementjes komen, dan gaat hij puur op wilskracht gaat hij het halen. Maar ik ben wel heel benieuwd hoe het emotioneel zal gaan. En hem kennende is hij emotioneel, uit hij zich niet zo. Maar kan hij wel, misschien door het lopen, het een heel stuk verwerken, het verlies van Ad. Een stuk gehad. Regen. Veel koud gehad. Ja, kou en regen, ja. Ja. En nou is het gelukkig er ook, dus Ja, dat scheelt denk ik wel heel veel. ja. Dat is wel een stuk fijn, ja. Heb jij nog een behandeling gehad vannacht? Ja. Was welkom? Ja, dat was wel fijn, ja. Even massage en chocolade lekker drinken en thee erop. Dus dat was wel best lekker, ja. Ja, dat kan ik me ook wel voorstellen, ja. En ook lekker onverwacht. Ja. Hey, en er was nog iemand meegelopen een paar uur geleden of niet? Nee. Ja, iemand komt kijken onderweg. Maar... Ah, Robin. oké. Oh, Robin heeft ook meegelopen, ja, tot de fysio. Ja. Oké. Ja. Nou, fijn. Ja, zeker. Nou, lekker rustig. Ja. Ga je daar even liggen? Of? Ja, ik ga heel even liggen. Dan. Oké, Adi. I've been walking around, waiting for you to shine. People passing me by. Doesn't feel like I belong. Trying to keep it alive on this hungry side for a better confirmation. Yeah, I'm heading for the station and I can feel love is real. Now you try. If you're willing to just come along with me, we can feel no more lies. A simple dream of you and all my friends by my side told me that I should find some love. I've been walking around, trying to catch you with my eyes, with no one in my heart, but I guess it's a start, an easy conversation. Get a bit of your attention, I can feel love is real. Now you try. If you're willing to just come along with me, we can feel no more lies. A simple dream of you and Hoi. Hoe is het, jongen? Ja, goed, ja, dat toch. Zeg, jongen, we hebben nog niks geleden.
Hij is nog aan het warm lopen, joh. Je hebt sowieso een nieuw afstandsrecord. Kijk nou op de Ja. Dat is al één dingetje. Ja. Respect, jongen. Ja, godverdorie. Ja, hij hoopt het record te lopen, maar als je hem uitloopt is het al helemaal prima. Hij doet het ter nagedachtenis aan Ad en om geld in te zamelen voor het KWF. En nooit verwacht dat ze een sportman zou worden. Want in die tijd woog hij 50 kilo meer als nu en was het leven één groot feest. Het leven voordat ik sportte was eigenlijk alleen maar werken en dan drinken, eten. En vanaf donderdag tot en met zondag in de kroeg of op stap of in de discotheek uit mijn plaat aan het gaan. Maar toen sportte ik helemaal niet. Dus alleen maar drinken en feesten. En heeft in 2014 na het overlijden van zijn oma de knop omgezet om te zeggen ik ga sporten. En minder te eten, of in ieder geval anders te eten. En in oktober hebben ze me een uitdaging gegeven om de halve marathon van Eindhoven te lopen. En dat doet hij dan even. En in vrij korte tijd is hij fanatieke loper geworden, van kleine afstandjes tot mega afstanden. Tot toe het record van 261 kilometer in de Ardennen. En nu staat er een nieuwe uitdaging te wachten. Klein stukje verder. ...43 kilometer verder moest Adi de Maas weer over. Deze keer van Grubbevorst naar Velde. Dit was even een spannend stukje. Het pontje vaarde namelijk niet meer, want het was ondertussen midden in de nacht. Ja, netjes. Hier was Adi al op voorbereid, daarom stond Perry daar al te wachten met een opblaaskano. Samen vaarden ze de Maas over. Ja, komt goed. Gelukt! Lekker maat. Ja. Appetje. Al die praat niet waar. Zo.
Hey, tot straks. Hey, wil jij nog aan iemand de groeten doen of zo? Ja, eigenlijk wel, ja. Aan de thuiswond. Spijt zullen hebben dat ze niet naar Limburg zijn gekomen, naar de finish. Een historisch Een moment. historische dag. Nu al. Ik had vooraf nooit gedacht dat ik langer zou kunnen rennen als een halve marathon. En toen werd het de marathon. Toen dacht ik ook echt, dit is het, eigenlijk het maximale. En toen werd het al snel meer. Toen dacht ik van vooraf, ik zal nooit meer lopen als 100. En ja, ook dat werd steeds meer en langer. Dus ja, je lichaam kan, na wat training kan niet veel meer als dat je denkt, ja.
Ja, toen op de finish kwam eigenlijk al alles eruit. Nog een beetje onwerkelijk ook. Je zit nog zo in die adrenaline van het lopen. Dus het besef komt altijd pas later, de dag erna. Dan voel je ook alles in één keer weg. Maar tijdens die laatste dag, daar voel je op een gegeven moment echt niks meer. Je hebt overal pijn, maar je gaat gewoon door omdat je weet dat je moet finishen. Dus het is allemaal, dan zit je echt in zo'n zombie-modus, noem ik het dan altijd. En dan is het gewoon doorrammen en dan bij de finish is het wel ontlading. Je ziet dan al die mensen, al die bekenden. Dus je weet dat je het gehaald hebt. Maar de echte besef komt pas de dag erna. Of die week erna eigenlijk, dan haalt alles in. Dan komen ook al die stukjes herinneringen weer naar boven. En dan maakt het wel echt een mooi en geslaagd avontuur. Ja. Ja, En? mooie afsluiter hè? Beetje vuurwerk. Prachtig. Dat is prachtig. Mooie dag. Al die mensen. Een goede cameraman. De vraag is, wat wordt het volgende avontuur, hè? Ja. Ik hoop dat je erbij bent. Dat we er al 2 bij zijn. Ja, absoluut. Your past won't leave. It'll stay with them like it stays with me. You won't break free. You won't break free. Get me. Actie. Bij de morgen vertellen op het werk. Ja. Gisteren ben ik met 2 meloten geweest. Tot midden in de nacht. Take 26 en toen mocht ik eindelijk naar huis. Kut.